de wagen, zie je dat? Vandaag ook wel een beetje ik heb de wagen gezien hebben. Er komt wel de regenwagen hier. Ja, we wachten voor de wacht. Pizza! Asa. Pizza, pasta, pizza! Wat een leuk voor. We gaan een teken, zien jullie wat er mee is. Oh, dankjewel. Ik heb geen kerstboom, dat was een mooie. Alsjeblieft. Dankjewel. Nu is dat. Papa. Ja, straks. Eerst naar links en dan naar rechts, dus wie nog niet te doen. Die rechts weer naar de klitsen en de toeter naar de school. Die is voor een bezin. Je boeken staan nog zeker wel een dag of 10. Bestel maar. Je hebt dat je niet kan loten. Heb ze ook zo'n zin om te dansen en kennst du nicht still blijven staan? Nu laat eens zien, dat ben je stuur.